ben er. Ja, ik ben er, Jer. Ik ben er, sorry. Sorry. Oh, het verkeer, man. Oh, ik hoor ze voor wat waan. Maar hier de auto zelfs ik net kwijt kennen. Nou ja. Sorry. Echt weer, sorry. Ik zit nog 3 keer, sorry. Sorry. Nou, maar ik ben er. Hoesa, nou, ik ben hier. Ik moet even naar hem zien, mij dat? Even naar hem zien, ja. Meestal dan ben ik te betiet, dan zie ik elke keer erin kom. Dan weet ik wat voor volk ik hoe de vlier ha. Maar je bent er al. Maar je man. Nou. Ik had er zo'n hekel om te laten komen. Oh. Ik ben wat van het chapiter. Ak dat al ha. Een chapiter. Ik zou net weten waar dat zit. Een chapiter, maar goed. Meestal vinden mij nu over, hoe het algemeen. Net dat ze dat dan zou zeggen, zou plan uit verzels. Ja, nou, ik zeg het, hè. Ik zeg het wel aan hoe ze naar mij te zeggen. Nou, hè. Wil ze dan om een oorwut ziekje? Joppig. In de lessen zei je joppig. Nou ja. Ook Denno zou blied mij wezen, mat. Dus mem zeg ik zijn hij me. Dat zijn wat heel nuivers. Nou, van een orenplaneet hast. Ja, zegest haar denken. Het is dat ik erbij wie. Dus het bijna best. Ik ga zien hoe het om je vers ziet. Als ik nooit leeuwt, dan sto een dochter van mij wist. Nee, nou ja, huis mem en ik. Hoe zou ik dat nou eens zeggen? Hij begreep me gewoon net. Nee, ze stoon. Kwadlien, ja. Nog maar pas, die. Ik wie in haar huis, ze pas, in uw huis, in het huis dat ik binnen ben. Dat, ja, het zie je hier in het west. Maar het leeg. Ik had van me uitscoot, maar nou, mat het wel echt leeg. Het wordt verkocht. En daarom ben ik dus echt te let. Ik vergeet het niet. Om die stilstier, denk ik. Daar, in dat huis. In het sioniertijd, echt, helemaal niet verhoren. Echt zonder roedruwen, hè? Alles nog helemaal precies gelijk. Ik kwebbel hier nogal, hè? Ja, ik keer het zelfs ik. Nou ja, ik had altijd ooit als ik toch de dij en de dingen. Ik moet dan even, de boel even weer een beetje te plak praten. Nou, kleer. Nou, ja, zo. We beginnen. Lekker, hè? Hallo. Ik ben Tine. Martine. Eins, uw ballenmeisje van vanavond. Maar ze nemen mij dus altijd Tine. Tientje, dat zei ze mij altijd. Goed, nou, ben we er klaar voor? Ja. Mooi. Gaan we los. Zullen we voort maar voor de volle kaart spelen? Ja. Ja, hè? Ja. Even de verlennetheid een beetje in je. Ja, ik dacht gewoon alleen maar de noemers. Letters slaan ik gewoon oer. Shit het lekker op. Zado wat. Wat weer. Oh, nou, een heel getal. 3, dat is net verkeerd om mij te beginnen. Een heel getal. Al het goede komt in 3. Ongemakkelijk, hè? Ja, dat is nou een keer zo. Jona, zie het. 3 dagen in de walvis. Nou, daar moet ik toch net aan denken. Het is het allermachtigste stjongen, hè, zo'n beest van binnen. Pak ik? 56 pak ik. Ja, 56. Ik denk, ik zit net goed. 56. Ik vertel er graag wat bij de noemekes die ik look. Ik vind de meesten leuk, hè? Tenminste, ik ja, dat wel heel gauw is, dus...
56, Shirley Temple. Shirley Temple hier. 56 krullen. Alle dagen, hè? Precies liekevolle. Haar hier hong eens zo slap en zo stijl als een wierte theedoek. Dat haar mem zette alle dagen 56 krulspel niet. Nou, eer hem vanken het. Maar wel leuk om te weten. Toch? Wist je hem nog net, hè? Nee. Santjen. Santjen. Kun je zo'n Santje een keer stilstaan? Wachten voor een reed stoplicht. Vreselijk. Hoe weet ik dat? Ja, ik zat die dingen. Ik tel. Altijd. Denk ik net bijna ik verzels. Om de wijze hierheen. Zo'n keer in een wuivensjoen. Nou, vind ik best wel een soort. 6 keer de noos, juwet snuten. Nou ja, het is net de dwan, die holle van mij. Maar het noemer is dus Santje, hè? Santje. Ja? Zijs en 36. Een piano. Had 36 zwarte toetsen. Hoe altijd heel graag een piano, doet ik lied weer. Nou, daar had ik me net om vregen. Ik wist precies hoe dat ging zo. Dus mem zoe me onsjen, als wie ik krek landen uit de rond te wei. En me dan zo uitleidje. Nou, dat moest maar net. Nee. Dit is toevallig. Het hoesnoemer. 61. Fabriciusstraat 61. Daar wennen ze dus mem. Daar kom ik dus krek bij. Een vrouw die je de voordeur iepen. Ja, ik kan nog niet zo bellen. Ik zeg die allemaal kom, zei ze. Kom maar in. Wie de mantelzwargster, vertelde ze mij heel vannaam. Mantelzwargster, stom woord. Ja, die werkt het in een stomerij, dat denk ik dan. Fleur. Ze hieten van Fleur. Ja, klopt wel. Die echt zo'n Fleur. Zo'n iemand die het van onpakken weet, die van alles voor die begint te regelen. Of dat nou worst of net, om zij beter weet dan die wat het beste voor die is. Ik roen achter haar aan door de hoes. Ze wiezen me de wijter om in haar eigen jeugd. Nou en dan pakte ze wat op en dan zette ze dat op een oorplakdel. Alsof zij wist waar het alle steenjaren, een vaas, een striekplanken, alsof ze het bepaalde. Ik denk, ze stroffelen. Jou die een truw, nou ja, dat doe je net vanzelfs mee. Iemand die het al 5 uur van haar leven opoffert om voor die zo goed als doof en heel blinde mem te zwargen. Hier net hoegt, hè? Ik ben niet in de buurt. Maar ja, dan leert mij er net meer in. Dus. Sorry. Nee, oh, sorry, ik dwaal heel laag. Lekker. Anders dan ga je gauw naar de haaien, dat je het weet. Draaien. Ik zeg mij haar, mij die vrouw, mij die Fleur. Nee, de foto van mem in een kano in de Ardennen op huwelijksreis. Met haar enige keer in het Boetenloon. Zij, die Fleur, zei mij de holle Saskia. Wat wie het ik een levert, hè? Levert, denk ik. Dus net het eerste wat ik aan denk, hè, voordat ik aan ons mem denk. Kerst haar net, denk ik. Net echt, ik wel. Ja, mem koe heel goed waren, anders mocht ze die leien. Die is ze net. Is er mooi intrapen, dacht ik, met die grote mantel zwaar gesloffen. Ja, ik zei het net, ja. En 52. 52 kaarten zit er in een pak. Weer ik kaartspelers? Wees niet wel eens kaartje? Ja? Nee? Het hier? Oh, jammer, nee? Oh, hier alleen maar bingo. Oh, hier. Gelukkig, want ik heb van de weekend iets gehad. Die vond ik zo leuk. En ik heb hem onthouden. Ik doe hem even. Ja, die kerst voor de volgende keer meenemen. Is heel leuk. De boeren. Ja, de boeren in de klaveren.
azen op de harten van de vrouwen. Maar die heren schoppen die jokers door de ruiten. Nou, die is leuk, hè? Ze zitten er ik ooit in, hè? Maar ze onthouden. Wat speel je jou graag? Klaverjas, leuk, ja. Ik vind pesten ik wel leuk. Jokerje. Ja. Zelfs patiëntje. Nou, onthouden maar. Zo'n dwergjes, zo'n geitjes, zo'n dagen in de wieken. Zo'n. De 7 zeeën, 7 deugden. Van de 7 deugden is gematigdheid de mooiste. Maar voor de meeste mensen maar moeilijk vol te houden. Dus met hem, ja. Mensen maar een heel beetje daar. En moet hem alleen nog een beetje inhouden kennen. En wat dat dan gaat, had je nog een heel soort te leren. Ja, dat waard mij dan alle dagen te bieden. Hè? Ja. Als het net van mij, dat altijd maar meer willen, dat haast van je heid. 22. Voor doet die vrouw de vaardoor iepen die door roekt ik het alweer, deze soere lucht. Die ik echt nog jaren zo in mijn vel zitten had. Apart is dat nou? Hoe het wat roekt, dat fiest. Maar ergens bloedt het dan toch bij die hingen. En zo gauw het dan roest, dan bist ik voort weer heel daar. Op mijn netvlees verschijnen beelden heel het achterkoor. Klak, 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 klak. Klak, klak. Als mij zo'n... nou, zo'n ding, dat wil ik altijd heel graag. Die kreeg ik dus ik net zo'n klak, klak. Heid. Mem, ik. Aan tafel. Net zo. Is geen behanger. Ont ik mijn stukje ballen aan de rane tafel smar mijn chocoladepasta. Klak, klak. Wenkamer. Televisie zit aan, kachel net. Ik op de bank, tekentje, dikke trui. Maar is die zelfs net verwennen voordat het echt winter is. Klak, klak, de tuin, waskline, kniepers. Theepoetsjes hing je te droegjen aan kniepers. Klak, klak, keuken, mem, aan tafel, die het sok stoppet. Oh, is mem weer zo zuinig. U doet joeging. Ja, door de oorlog, denk ik. Doet ze zwart breer itema's, dat paken maken van jerpels en jetten. Ik ha honger. Hoho. Nou, dat mocht ik net zeggen. Hij is nog nooit honger gehad. Hier in huis wordt net honger leidt. Nee. En 25. 25. Een gieltje. Zei Ian dat nog wat? Gieltje? Ja? 24 goenen, hè? Nou, wat kleur hier het gieltje? Wat voor kleur hier het gieltje? Reed, ja. Gieltje zijn we toch? Wie net giel, hè? Apart. Ik weet ik net waarom, maar gieltje. Ja, wie wil een gielbiljet, nou? Op een bepaald soort kamer een giel. Die vond ik prachtig. De Cinnabloem. Oh, wie die mooi net. Ja, en welke ik heel mooi vond, wie die Viewer Tour. Die kwam ik daar vlot achterom, dacht ik, hè? Ja. Die wie is toch gereed? Die wie wat reed. Ja, wat peers reed, hè? En hoeveel wie die wurg? Weet je het? 250 goenen. Goenen hebben we het over, hè? Maar mijn euro weten we net zo krek, hè? Die kleuren meer. We pinnen een protten met denken. Welke kleur hier we er meer van die goenenbiljetten? 1000? Wat kleur hier 1000? Hier is wel eens 1000 goenen. Nee, ik net. Maar hoe wist het hoor? Hoe wist het? Ja, ik wil sparen. Sparen. En toen uiteindelijk was het een briefje van 1000. Echt weer? Hier is er 1000 goenen? 5 weken, dat niet sparen. Als het maar genoeg 5 keer sparen is, dan wordt het vanzelf 1000. Ja, zo zit het uiteindelijk wel. Maar protte yield, wat heeft er mij die in? Of maak ik dat net vreetje? Maar die 1000 goenen. Ja, weet ik dan meer. Te lang lien.
Nog iemand die het wel eens 1000 goenen in de haan had? Nee? Of was het net de season? Ken ik. Ik skam je me altijd als ik hield uit jou. Kijk je dat nou? Eins altijd. Dat... Zelfs als ik om boodschappen ga. Gewoon in de supermarkt. Gewoon de dingen die het nedig binnen. Ik is neigen hoe ik me viel als ik wat voor mezelf keep. Steen ik in zo'n pashokje voor de spiegel. Ik jer gewoon voort en dadelijk uit mijn haar stem. Nou, your think. Als we naar haar tag gaan, de Bern en ik, die man die ging nooit mee, dan die ik nooit naar je kleren aan. Altijd wat dat ze ook horen. Bern ik, hè? Ja, die moesten dat, die vond het vreselijk, om altijd in dat oude woord. En net over de vakantie praten, hier, zei ik al in de auto. Had ik me net hoe je hem naar dit of je hem naar dat. Of... Bij Usmem waard ik de grieze uitviering van mezelf. De zuinige versie. Dacht ik net bij dat gebeurde gewoon. Ik hier de pest, hè? Dat skralige meisje dat ik dan zag. Hup, je niet een keer in verhoren. Als water een knop omdraait. Ik wist net eens dat hij het ziet. Nou, let steen dat ik wist hoe hij weer on of uit moest. Op een dag bij het voortgaan zei dus met hem zo. Maar maar net mee komen. Hoe het echt net. Nou, dat is raar. We komen heel graag. Nou, jongen. Nou ja, de band die hadden het al net meer. Die wien al heel wijs de auto. Dat wie de laatste keer dat ik haar zeg. Nou, het zie je niet, Line. Dat nou, al wel langer. En ik had bezocht, echt wier. Ik had wier bezocht. Ik ga insprutsen. Ik ga opbellen. Ik ombellen. Ik ga kloppen. Ik ga bonkt. Echt mijn 12 voetsnoppen voordoor. Ik ga roppen. Ik ga vlokt. Godsnaam, doe nou toch hier. Ik weet dat mijn thuis is. Doe nou toch hier. Verdomme. Ik probeerde. En nou, op een dag houd ik daarmee op. Ja. Het gebeurde. We gingen oorwagen besluit. Of... Het gebeurde en ik liet dat zo. Ik verveel je hem. Maar dat gesprek is zeer, sorry. Ja, je bent hem vanzelfs heel nog net voorkomen. Nee, sorry, echt. Ik houd er weer op. Hier word ik wel heel vrolijk van. 22. Het bekrijgt 2 eindjes die achter elkaar rond zwemmen. Moza. 22. Zwemt een ijs? Ik vreem me dat in hier nou. Dat is meer peddelen, net? Visken zwemmen. Een ein druwt. Nou ja, als het juist er druwt een ein in de sleet, dan is dat meestal geen goed nice. Maar nou ja, 22. En, 42. 42. Een hoen had 42 tosken en kiezen. Dat zie je meer als wij, hè? Ja, wisten ze dat? Ik ga een hoen hoorn. Nou ja, 42 tellen ongeveer, langer ik net. Dus hij die kwam mij aan. Oh jong, ik wie blied. Ik wil dit zo graag een hoen. Ja, wie een lelijk beestje, hè? Een mormel. Maar pluzig, kelen plakken. Mak hem niet uit. Ik bombardeer uw huid met toetsjes. Ik weet zo wie is mijn huid. Hij maakt het ding licht en
En jocht en... Nou, mem die koet net uitsteen. Als wij te keer willen maken, oh man. Als we geheimkes hien. Wat is dat nou toch met dat smiespel in? Ja. Ja, mem koe hij het gewoon net uitsteen. Hè? Net dat ze ooit wat lelijk zullen zijn had, ja? Nee, wie ik net nodig. Ik moest het van haar gezicht lepelen. Sorry, ik giet het weer door haar. Ze ontplofte, hè? Doet heid mij die hoen ontzetten kwam. Best mocht ik net eens mij in een huis. Ik zwaar je voor hem. Mem had er echt geen last van. Ja, zei ze, dat ken ik 2 weken. En dan ken ik er zelfs achterom om zijn keutels op te redden. Ja, hij kon bij mij nemen. Waarom? Naar het asiel. Ja, de Brutmien had ik, ja. In 42 stukjes. 42 dus. Oh, 10. Nou, dat ben ik, hè? 10. Tientje, ja, zo neemden ze mee. Ik wie wel meer wurg als een tientje, zei ze er altijd bij. Maar ja, neem ze in bang in miljoentje of duizendje. Of, nou ja, tientjes, ik leef. Toch? Tientje. Leven, hoe ik wel wezen. Met zoveel volle tussen, dat is de keer daarvoor haast 14 wies. Maar nee, nou, ik herinner me nog een simmerdij. Ik had 8, wist dat? Nou, een jochen. Mem en ik. Ons zee. Alleen nog wij beiden, heid net. Het straan. Mem in haar bikini. Haar slieke bleek als het zon. Ik vind haar mooi. Het is warm. Thermoskannen, limonade, ballen met bebogeen. Ik wil een ijskoud. Nee, ik vreeg je er net om. Neert mij deze dag verpesten. Mem graaf me voeten in. Ze maakt het een semimin van me, mijn lange stut. Haar vinger tekent het in het zon. Het viel koud om je vel. Ik ken net, Leo, dat deze met je voorbij gaat zonder dat mem hastig wordt en in de handen klapt en hup, kom op, gauw, avanceren, roept. Als we thuis komen, dan is het al haast met juster. Had hij dat wel eens? Er komt hij wat weer in het zin. De bistrik wist van dat het zagien is. Maar op het moment dat ze het aan Loet op vertelt, dan denkt ze... dit bedenk ik maar. Dit is net echt gebeurd. Ik woord alleen nog zo graag dat het echt lieke. Twa. Fleur zei dat er 2 brieven waren van uw mem. Ja, hier voor haar. En hier voor mij. Ja. Dit is hem. Zo. Mijn naam is Chitrik Martine. Het handschrift klopt het wel, maar het is wel echt heel oorzaam dat ik me herinner. Het ben net van die lange, wisse, haast arrogante halen. Jij er bennig? Fleur joeg mij die brief oer, mij een officieel gebaar. Ja, die van haar hier ze al lezen, zei ze. Wat er in stier, dat vertelde ze dan net. Maar het greep me zo aan, hé. Ze zegt van de brief naar mij. En waarom naar die brief? En wij naar mij als een hond die om eten skooit. Ik zou haar strak om. Ik krijg die brief. En ik stop hem in een jas boezen. Ze frommelt haar moel op een hoop en ze glimkt het flauwtjes en dan zei ze... Nou, lees Asen maar thuis.
Op die gemaak. Ze skarrelen voort, ja. Stut hoe het gaat. Soldaat op wacht. 18. 18, nummer 18. En 50, nou, dat is je Sarah. Of Abraham. Sarah, dat wie de vrouw van Abraham nou. Maar het wie dus ek, zie zuster. Lees het er maar eens op na, ja. Ik zit het alleen maar, hè. Lees maar na, het is echt weer. Oh la la. Dit paar is ondersteboven van elkaar. 69. 69, hè. En het gekkengetal. Alve. Weet je wat nou zo leuk is? Het wordt gekkengetal in het Nederlands dan, hè? Gekkengetal. Hoe volle letters denk je dat had? Echt, hè? Alve, ja. Dat is leuk, hè? In België is het een zottengetal. Nou, wat denk je? Ik denk dat het oorlog of roze is met dat woord. Of, ik weet het niet. Alve, ja. Dat mijn dochter Alve was, dat... als er bij u in je jetje wie, dan bel ik dus altijd u met hem, dan spruts ik wat in. Komt met hem net, seizoen sabliet wezen, alsjeblieft. Om hem net komen. We halen hem op, we brengen hem bij thuis. Al is het maar een uurke. Nou, als je hem beter weten in, ze kwam nooit. Geen cadeau, nog geen kaartje. Is dochter wordt over. Ik zal bellen, ik had de telefoon al in de hand. Tomme boppen de toetsen. Ik bel er net. Ik stwar je naar dat schermpje. Ik lees hem voort. Ik krijg hem toch weer op. Ik bel je net. Ik stel het uit, want het te let is. Dat weer het moment dat ik stop met het proberen. Zeg maar. Maar ik dan nou een wees kwam? Mijn dochter. Die krijgt de jetje-taart onder de noorskoot krijgt. Ja, oh, Franke, vanzelfs. Alles was maar worst. Dan wees ik dat Beppe deer weer. Ja, ze spet het zat die kerstjes uit. Echt een stilte. Hij ziet het oeral ons in het plafond. En Beppe die deed is, giet mijn dochter dan verder in die kring van hing en backwork. Een Beppe die deed is, dat begreep ik de meest. Maar een Beppe die het libbet en die net schemwel, ik begreep er niks van. Als elke niet in de onderkaak werd de plak had, zet mijn man krek wat te lood. Lang zal ze leven in, nou ja, niet in mijn krek al zong, maar elke niet en al, het lieke goed van het en mij. Mijn dochter shot me gewoon. En ze bloedje. Ik denk, ik doe aanstaan wel streng, als elke niet voort is. Maar dan zag ik dat zij net leuk op mij is. Zat ik toch, om te stoppen wie, hè, met proberen en haar een beppe oppak. Ze begreep het. Zij begreep dat ik ek een dochter ben. Een dochter die het haar mem kwijt is. Waar ben ik? 47. Hiek die zijn? Nee, denk ik net. Nee, 47. Sorry, meis, echt sorry. Ik ben er net helemaal bij, mij de holle. Het is een rare dag. Nu, sorry. Viertje. Nou, steenkrobben. Pissebed, die had viertje poortjes. Dan weten we dat ik. Viertje. En 20. Het Bedouinen had 20 worden voor zon. De Inuit had dat voor sneeuw.
Tenminste, ik had dat een keer ergens lezen. Dus. En heger komen we net als 75. 75. Ik zou het wel eigenlijk wel heel leuk vinden, altijd weer. Dat het zo mooi werd. Van die 20 woorden bedoel ik. Dat, nou ja, ik denk net dat het zo is. Maar, nou. 12. 12 apostelen. Andreas, Bartholomeus, Philippus, Jacobus de meerdere, Jacobus de mindere, de goeie Judas, de minne Judas, Matthäus, Petrus, Simon, Thomas. Nee, wacht, nee. Johannes. Johannes, wie dus has Johannes vergeten. Oké, nou 12 dus. 12. Nou, zo gaat het weer goed, hè? Lekker, we zijn er, mooi. Nummer 40. Ja, 40. Het leven begint bij 40. Zissen ze, Wolles, de meesten. Ik had dat zelf net sabot vernaam, maar ze zissen dat. En hier heb 4. Oh, hè, verdomme. Ja, waarom krijg ik deze nou? Het ging dus goed. Nou, het is allemaal eigenlijk dus 64. Ja, dan zit ik dus weer bij zwem in de keuken. En ik voort weer die stekken in de maag. Als heb ik een mes inslok daar in dat huis. In 10 jaar tijd. Hielendal. Niet veroren. In de keuken net, in de kamer net, in de kleenkast, daar hing het niet wat ik net al ken. En alles wie het zien hier lien al haast zien hier al. Geen broek, geen blouse, geen rok die ik net als jongen had. Alles in een huis is op het trieën versleten. Het kleed, waar het over de tafel hing, daar is het heel droog. Het behang is satin, dat het net squat, maar skilveret. Stoel die strakje in elkaar, daar had al jaren net één meer op zitten, dat kerstjen. Op us mem had duistere route van de slipkamer naar de badkamer, naar de keuken, naar de tafel. Daar is het tapijt, plat drapen en grauw. En voor de bank, zien we de televisie, daar is het satin. Dat is de stien vlierde terug in het jost. Hoe kan je zo leven? Hoe koer zij hier zo wij je? 64. Ik iep in een kastje op het onrjocht. Daarin steen 64 pakjes sop. Recht op, naast elkaar. Verdeeld over 2 planken. En alweer dezelfde. Chinees tomatensop. Ja, draaien. Het laatst gezien tussen 8 en 10. Nou, Jochen. Wacht even. Jochen. Wacht even. Ja, die vrouw, die Fleur, die begon in iemand te konkelen. Ja, ze scannen haar, hè, je mem, om ze de eindjes maar kwalijk kon elkaar knopen kregen. Ik bezocht dus al hield het om net met haar te harken. Het worden ik even voordat ik begreep waar dit toe ging. En ik liet wel eens een briefje van 20 achter, stiekem in de jasboesen of in een laad. Wat is dit, dacht ik. Waarom hield je aan? Dus we hebben die in het Erem. Zuinig, dat wie ze. Hoe dreunzuinig, ja, ik voelt wat daar. Bij het vrekkige omhoog, maar net Erem. En die vrouw die vezelen maar terug. Had mij een gleun begrutje. Oh ja, en ze wie ik zag grutske, ja, dat is die generatie. Die praten er net over. Regenjocht en tropakken. Die hadden oorlog nog meemaken. Zie je toch eens uit zijn pensioen? Dat had je hem haar jaren lien al
kocht en opmaken, de trohinnen jagen. Doe eens even voor uw heid al, Harry, de waffel uit emel, wil ik zeggen hebben. Blijf van uw heid al met die mantelzwaardige tengels. Ja, ik zei het net, ik bied het op het tongen, maar nou, ik denk hier niet, nou. Dit kon wel zwier wezen wat die fleur beweert. En ik weet ek wanneer het weer. Heid komt thuis. Mijn nieuwe auto. Net nee, een heel oud niet zelf. Nou nee, merk weet ik net, maar zo'n hier was misschien 2 inpast, fietsgrien, kooskietengrien. En op een motorkap een grut, roen, wit vlak, mij daarin het Sivernjochen. Een hele grote boetesgoed wijn. Voor een heel groot baan. Kocht. Van zijn pensioen, begreep ik nou. Een paar dagen later. Hij had de kop er net helemaal bij als er achteruit de garage uitgiezelt en zijn poepkleurig karken wordt in de prak ramt terug de SRV-wijn die het krek de bocht omkomt. Bam en weg, pensioen. Us mem had zeker een moanne. Net zien hem praten. 33. Ze wil net een soort oorbleeuwen. Liet die vrouw dan ik nog verder. Nou zuiverfleurig. Ja, ze had er gelijk in, hè? Ja, dat staat in die brief van de notaris. Ik begreep daar zelfs net een soort van. Dat soort dingen, dat doet mijn man altijd. Maar wat mij een rentevrije lening en een restschuld. Nou, als de begrafenis betellen is en het huis verkocht, dan eerder van het geld net een soort meer oer. Daar komt het op de hel. Ja, maakt het mij dus niet uit. Ik hier niet verwachten. Ik had er net slim verlet van, maar ik vreem me nou wel in. Hier, is alles oors? Is alles oors als dat ik tocht? Tja. Wat zou je nou insteken, hè? Goeie rieën, bieze lessen. Door dit net, denk daar aan. Ja, of toch wat van een uitlis. Waarom alles wie, zat het wie. Waarom wij wien, zat wij wien. Nevens haar dan, ja, verzels. Oh, het is geen brief. Het is een foto. Het is alleen maar een foto. Dit ben ik. Maar hij is mem. Hij is onscherp, maar dit ben wij. Op het strand. 10, 8 uur. Er ondertussen jekjes. Te jaren. En met je onzee. Het is gebeurd. Het is echt gebeurd.
Ik begreep net waar het is een makker had, want we gingen geen fototas stellen. Maar ja, ze hier wel een keer zo'n camera die is voortsmiest. Maar waarom krijg ik dit? Is dit hoe ze wil dat ik onhaar waarom denk? Is dit de mem die te wezen voor? Waarom dan zo streng? Zo zuinig met alles, zo krinterig en altijd boos. Waarom zou wezen als dat net best? Het enige wat ik nou bedenken kan is dat het weer is wat Fleur beweerde. Dus men weer eerem. Doet ik liets wie al, wij wie een eerem. Klak, klak. Weer een plaatsje. Mem, on tafel. Briefjes, bladjes, oeral. Vol krabbelen mijn ciphers. Ze tikt mij een vernienige vinger op een rekkenmachine. Orenhoorn houdt ze met de binnenkant naar mij daar uitstutsen. Ze wil mij boeten houden, uit haar hollen. Dit is wat mem docht, denk ik dan. Tellen. Van alles uitrekken, je geen idee wat. Ze spartelen. Ze trappelen om de holle boppenwetter te horen. Er wie gewoon geen geld voor een hoen. Voor een piano. Verwarming. Naar sokken. Maar vermomd als strenge mem. Betocht ze hield iets wat oors, waarom ze dat al je net leien hoor. Dit is wat ze opjoeg. Een leven mem wezen. Dit wie een offer, het wie een memme-offer. Jermoede mak het een van die snet wezen worst. En onder wielen smeert dus hij het geld over de balken dat er net wie. Hij kwam dus echt met de gekste ding. Een horloge was net op Wienerhoeg. Dus nee, het bloed redden, zodra zolang zelfs maar beweegt. Een telefoon zonder snoer. Ja, zo groot als een pak vla. Maar je Rutsko-antenne, het nijste van het nijste. Ja, het juiste van het juiste, zei mem. Ik zeg het net, ik ga net zien hoe zwier hij het voor haar maken. Mijn alles kin en lip maar waaien haait hij. En hij zien toen had het nog slimmer worden wezen. Zonder zijn inkomsten. En zij waard de hette lezen beppen. Leer we dat, dan del komen zonder cadeau. Zonder de tip-top uit te zijn, zonder lekker te roeken of... Ik roek nog naar daar. Meeske vel dat al opdroegen is, net afdroegen, met mijn kleren en al. De geur van Jermoede. Ze moet echt alles die inhouden om die lucht uit haar hoes te krijgen. Fleur hier gelijk. Dus mem wie een grutske vrouw, vjessen te grutsk, om haar ergens voor te skamien. Tocht ik altijd, hè. Maar die twee geen goed met ook hoor. Grutsk wezen. En je skam je. Oh. Hier mijn Fleur. Oh. Ik ga net echt al te vrolijk zien naar West, jij ook. Nou ja, ik vreeg haar wel eens op een koffie. Om even gezellig wat te kletsen. Of ik stuur een blomke, ja, nou, dat ken ik toch. Nou. Zullen we maar gewoon trok in? Ja. Ik ga nou net eens even fatsoenlijk naar die prijzen, jongen, hè? Ja, sugges. Van alle... Oh. Oh. En... Nou, ik wil lekker. Alleer ik nog. Oké, nou... Waard Aasen als eerste bingo had...
die krijt. Deze enorme dozen met chocola. Ik zie het gewoon. Ik denk dat er nou... Ik wil al een peer op een stoel zitten te hippen. Of net dan? Ja, dacht ik al. Nou, dan komt het erop aan, hè, nou. Dus even zien, nummer 28. Loet er voluit bingo roppen, hè, als het Safir is. 28, nee? 45. Juf Zwaan van de zesde klasse, die hier maat 45 squon. Ja, ach kind, ik leef op grote voet, zei ze altijd. Het geloksgetal heen wel, maar dan dus toch echt nog het ongeloksgetal. Tretjen. Ik weet nog heel goed dat ik tretjen waard. Ik kreeg zo'n spiekerjas. Van die hoe heet dat? Borduursel op het boeske. Van die rode kersjes met groene bladjes. Wieso? Ja, bah. Hier zijn dat ik dat mooi vond. Ja. Heb je net nee, hè? Heb je net verslieten of zo? Zeggen nee, uit, maar ik roekte dat, hè? Hoed naar je kleren roeken. Oh, dat wist ik maar al te goed. De lekkerste lucht die er bestiert. Ik ging wel eens een winkel in, enkel en alleen om even naar je kleren te roeken. Ja, nou, deze woord toch zo graag, zei mem. Ja, nou, kom een keer toe dan maar, voor deze keer. Ja, Ien die, hè, had ik hem aanhouden. Ien die, langer net. Ja, eer me mem. Ik zeg het net. Ik ga net zien hoe het zij haar best die. Nee. Niet mem en ik. Wij begrijpen me gewoon net. Ik zei het, hè, altijd voort. Als iemand de roer naar vregen, het waard mijn motto. Het koers op zo'n tegeltje. Ja, dat is handig. Zo'n tegeltje, nou. Hoest er net meer hoe naar te denken. Soms. Net meer hoe naar te denken. De justeneier is de bedel en dan denk je, oh ja. Eigenlijk is nooit, oh ja. Nee. Oh, zo oud ben ik. Nou ja, nee, haast mooi. Ja, ik ben mooi jetje. Het mooiste cadeau had ik al kregen, hè? Wat een prachtig cadeau dit. Dankjewel, mem. Wist wat ik nou in Ian denk? Zij wist het. Zij wist hoe ik me voelde als ik bij Hardel kwam. Daarom zei ze, mast maar net mee komen. Ik zit alleen nog maar in het plak, ja. Is dat wat mem tocht? En mem zelfs dan. Mem is mijn mem. Mem kan me net losletten. We zitten ook op verhest. Gelukkig maar. Dat ik nog zo oud worden moest om dit te zeggen. Ik begreep mem. Morgen dan word ik 54. Bingo. Ja? Ja? Zullen we controleren? 54, zo zijn we Sjen. Dit zou wel mooi wezen. 54, 52, 56, 50, 42, 44, 12. Zandje, achtje, tweede plaat. We gaan bingo. Alsjeblieft. Een golden ticket en een hele grote doos met chocola. Nou, lekker, geniet ervan. Ja, iedereen mij natuurlijk. Sorry, dat heb ik net verstaan. Ja, iedereen mij ervan, ja. Dus, De deelste minuut. ja, ik deel hem uit. Meesken, ze deelt hem uit. Nou, helemaal mooi. Dankjewel. Applaus voor de winnaar.